Welcome. This is the energy vibration lesson for the Leo Sun, Moon, and Rising sign. It is the month of January, 2020, and it is the energy vibration van water-energie. Het is beoordeling, nieuws, informatie, geheim dat was gehouden, is nou boven water gekomen. Deze maand heeft een effect op de man, de jonge mannen, tussen de leeftijd van 25 en 35. Je wordt gepakt voor een situatie. Leo's that have legal issues, imbalance, rechter, issues met de rechter en dat soort of ding. Ik zie geen win voor jullie in deze maand. Sommige van jullie Leo's was voor een heel lange tijd worden onderzocht. Investigation en je wordt opgepakt in deze maand. Sommige van jullie hebben een issue met een waterman, weeskel of tweeling. En ik zie hier dat je wordt succesvol over deze persoon. Whatever dat is gespeeld en de deceptiveness dat is gespeeld met deze persoon. Alles is boven water gekomen. Je wordt succesvol over deze persoon. Als we bekijken jullie jonge man tussen de leeftijd van 25 en 45, je wordt geblokkeerd en je wordt opgepakt en geblokkeerd. Ik zie dat je bent verdrietig, maar het is een issue waar sommige van jullie mannen voor een heel lange tijd was onderzoeken, omdat ze weet dat je zit iets deceptief te doen. Nu word je gepakt hiervoor. Als we gaan even verder, ik zie dat jullie mannen tussen de leeftijd van 25 en 45, je moet een familie heel veel geld gaan terugbetalen. Je heeft de 7 geld genomen van een familie en je moet deze geld gaan terugbetalen omdat ze komen achter wat deceptiveness jij hebt gedaan. Als we gaan even verder, ik zie dat sommige van jullie maken beslissing als je verder gaat met de liefde. Sommige van jullie beslissen om in de huwelijksboot of een nieuwe relatie op te pakken. Dat was iemand die vind je leuk en je besluit, ja, je gaat daarvoor. Dus ik zie verandering, maar het is positieve verandering naar deze persoon naartoe, oké? Maar voor jullie jonge man, je wordt geblokkeerd, je wordt opgepakt. Sommige van jullie hebben een issue met een nieuw start met een boodschapperpersoon. Ik zie dat sommige van jullie willen een nieuw start met een boodschapperpersoon, maar ik ga het niet gebeurt, whatever the issue is en de situatie is. Ik zie niet dat deze nieuwe start met de boodschapperpersoon gaat gebeuren, oké? Ik zie dat sommige van jullie hebben overkomen een deceptive situatie dat is gebeurd met een boodschappervrouw of ik ken jullie dat een issue is uitgekomen. Dus jullie vrouw kunnen iets hebben gedaan en probeer het onder de tapijt te faken. Het is uitgekomen en die heb je opgepakt voor wat is gedaan. Ik zie nieuw liefde komen en sommige van jullie, ik zie dat een steerman wil even liefde aan jou sturen of help kom in via een nieuw liefde. Een nieuw liefde komt naar jou en die wil samen met jou in een relatie, whatever, and however this issue en situatie. Maar het is zo, het says, je moet vertellen alles wat gebeurt en die gaat je helpen, oké? Maar het is echt iemand die vindt je echt lief en die komt binnen om jou te helpen. Ik zie de eind met een situatie met een kind. Sommige van jullie hebben een issue, een situatie met een kind. Ik zie een eind komt hiervoor en hulp komt voor deze kind of deze jonge persoon. Nogmaals, voor de mensen die hebben issues,
met de rechten en dat soort of ding. Ik zie, je hebt deze issue verloren en je gaat het achter jou laten en vooruit gaan. Oké? Dus whatever that issue is or was. Ik zie dat door logens en bedriegen, ik zie dat sommige van jullie moet een zware moeilijkheid, je til heel veel door logens en bedriegen. Sommige van jullie was gewoon gestuurd op een verkeerde weg. En nu ben je echt in de voorstelling om even uit te komen. 2 offers komen. Offer of liefde, offer of work, offer of een nieuwe kans kom op voor jullie Leo's. In de derde week gaan naar de 4e week. Dus whatever the offer that je accepteert. Je numbers zijn 2. Het is een offer. Heel veel van jullie krijgen een nieuwe offer voor work, een nieuwe offer voor iets. Oké, whatever the nieuwe offer dat komt op in de derde week, gaan naar de 4e week. Het is een ja. Neem het aan en gaat voor het. Whatever je besluit om te doen. Sommige van jullie komen achter de waarheid over je vader of over een viskreef of scorpionnetje. En je gaat overkomen deze issue of deze situatie. Whatever dat is gespeeld met een man dat is een viskreef of scorpion. Je komt achter de waarheid over deze persoon. En ik zie een genezing komt binnen. Sommige van jullie realiseren dat deze man heb je op de verkeerde weg gelaten lopen. En vanaf daar. Dus de eerste week, het is de energie dat je hebt mee te maken met deceptive mensen. De energie van low energy mensen, deceptive mensen. Dat heb je mee te maken. Maar je overkomt de situatie, maar er is geen grote wind, maar je overkomt de situatie. Dus als je hebt een rechtszaak, de rechtszaak is beëindigd, je bent niet gewonnen, maar je overkomt de situatie. In de derde week, de energie van de magie komt op en whatever je besloten in deze week om te doen, is een ja, ga daarvoor. In de 4e week, de energie van de zon, waar als je voelt je niet lekker. Dit is meer van health. Het heeft mee te maken. De zon met de ster. Het is geen succesvol over een situatie. Het is meer over je gezondheid. Waar de gezondheid voor jezelf, je partner of een andere persoon wordt wel gebalanceerd. Vanwege dat jullie gaan naar de juiste weg opstuurt naar een specialist en die gaat je best wel helpen. Het heeft mee te maken met de genezing en de gezondheid van jullie. Okay? Here is definitely source, divine and enlightenment. Dus echt, het is over de gezondheid of je geestelijke balance, dat soort of situatie waar je komt achter wat precies hanteer je gezondheid, de gezondheid van je partner, je kinderen en dat soort of issue. En je enlighten jezelf omdat je weet precies wat is gespeeld. Dan kan je maatregelen nemen daarin. Dan hebben wij, whatever the issue is, call upon de engel van moeder en vader God of source en vraag voor bescherming. Dus sommige van jullie komen met issues en situaties waar je moet best wel de genezing, de vraag even opvragen over de genezing van de moeder en vader. God om bescherming te hebben. En dit is best wel goed. Dames en heren, ik ga het even zeggen namaste tot volgende maand. De maandelijke lezing komt op. Ik ga even crosswatchen. Namaste, tot volgende keer.